Ja, toen was ik bekend, clips op tv en ik was dakloos, man. En dat was heel bizar, man, dat contrast. Ja, dat was echt lijvig. Ik ben Kees de Koning. De afgelopen maanden heb ik verschillende leden van THC, oftewel de Tuindorp Hustler Clique, urenlang apart gesproken over hun debuutalbum Artikel 140. De straat omarmde ons echt, maar tegelijkertijd Hilversum hield ons buiten gewoon. Ja, toch? Ik weet ook echt zeker dat als Rox zijn slaapkamer niet had opgeofferd voor al zijn matties om daar te zijn en muziek te kunnen maken, dan was er een groot gedeelte van Nederland denk ik niet gehoord. Wat ik heel mooi vond aan die periode, is dat ik het gevoel had dat we 100% voor elkaar gingen en stonden. Alsof we echt een broederschap, alsof we dat echt waren. De rest is geschiedenis. THC Artikel 140 is nu te beluisteren via de gratis NPO Luister-app en alle andere podcastplatforms.